En ik en mijn broek, ik zal mijn ene broek omheen. Dat is wel zonde, want het is in hele... Ja, want het is tiesje wie er niks aan gaan. Het is nou wel wat rustiger, maar het ben je toch vooral mooi, die kiesje. Je bent op het moment weinig, Mali. Ze ben volgens mij vertrokken. Je wien krijgt een heel soort Mali. Ik zie ze wel, maar ja, het begint hier al te bloeien en te groeien. Dus misschien zitten ze ook wel achter de biem. En hoe ben je hem te lonen komen tussen al die maalien? Ja, nou dat is eigenlijk begonnen met een collega van u, Celine. Die was heel enthousiast om bij een groep een tuinbouw te beginnen. En de vraag wie van een volkstuintje, want wie een heel soort volkstuintjes wie in de oer. En toen had ze folder trobalk. En toen kwam Celine met de enthousiaste vraag van, goh, is het misschien ook wat voor u? Wie zou het leuk vinden? En omdat alleen nog het, want het valt natuurlijk oud. En toen Celine haar enthousiasme heb ik direct zo, ik jou me direct op. Nee, is er nou niks van, maar dit stiert dan wel goed. Ja, dit is een oude soort. Maar altijd goed wie in deze in de hast uithalen kan. Ja, maar ik weet niet wanneer hij hem ze zetten. Nou, op april. Voldoet het jou wat, deze boerenverhaalje? Nou, ik ben van het varje ben ik al waskal van Theo, jongen. Denk erom, er komt nou wat naast die, tot dacht ik een hele minne tunker. Dus maar toen bleek het vrouw voor jouw verhaalje te wijzen en ik nou van de thuiszorg. Dus ik zei, nou dat kan al nog maar goed komen, toch? Ja, nee, best gezellig, hè. Volgend jaar doen we alleen maar bieden, alleen nog niet. Nou, dat lijkt dat die man Door de stress van alles, van ons werk, denk ik van, nou ja, ik vraag een paar collega's om mee te doen. Want ik vind het altijd zo leuk, maar om alleen te doen, dat vond ik niet zo leuk. Want wat voor werk doe je in Fjouweren? We werken bij de thuiszorg. Dus ja, na het harde werk een beetje ontspannen. Nog ook net heel flauw wezen, maar als je in het zwart zit, dan zit je toch al wel een soort tussen de griezenharde man. Of? Dit was anders. klanten binnen Ja, dat weten ze nog net. Maar nou wel als ze dit zien. Een goeie, ja, kijk. Nou, ik zeg het. Maar mij moet je helemaal... Niet, jongens. Nee? Ja, kijk maar. Juist, dat scheelt vol. Dat zit wel. Ja, oh god. Wacht even hoor. Ja, dat Je doet misschien nee. Een krieltje. Dit is de winter. Maar hoe voldoet dit aan de auto? Heel goed. Ja, wij vinden het heel gezellig. We praten het meestal even met elkaar af van wanneer gaan we naar de tuin daar. Die ene keer komen we 1 keer in de week of 2 keer in de week. Dat hangt ook even een beetje van hoe het ruimt en hoe het groeit. Maar meestal komen we hier eigenlijk 2 keer in de week. Dus dit is wel een tip voor meerdere vrouwen. Ja, zonder meer. We gaan opdrukken, heren. Wie kan er 20 keer? Succes. Moet het wel goed zijn, hè? Niet je kont naar beneden, maar door je armen zakken. Goed zo, Gerko, ga door. Ian, kom maar even achter die mat vandaan. Ik wil graag dat je even hier gaat staan, want je bent nu alleen maar aan het ouwe hoeren. Dat heeft geen zin. Doe maar. Neus tussen je knieën, benen krom. Voeten op de grond. Voeten op de grond. We gaan even een rondje doen. Donkerbroek, jongensschim. Is altijd een beetje lastig geweest. Hoeveel leden hingen? 3. Ja, jongens en gymnastiek. Op een gegeven moment is het niet stoer meer, is het niet leuk meer. Dus dan zoeken ze wat anders. En de meesten gaan voetballen ook bij ons. Korfballen is ook wel populair. Dus, maar nu hebben we freerunnen. Dat is niet voor jou, hè? Dat is wel een stuk knapper op. Ja, Jesse. Hey. Nou, gymnastiek is wat meer dingetjes aanleren. En je moet, als je het goed doet, netjes de tenen strekken. En dat werkt gewoon niet bij ons. De jongens moeten gezelligheid en die moeten rauzen en gaan. En het moet allemaal niet netjes. En dat hoeft bij freerunnen niet. Dus lekker wild.
dat je de beste trucjes doet en dan kan je dat allemaal buiten doen en dan hartstikke hard rennen en dan vliegen en dat is vallen. Soms vallen, maar dan weer opstaan en dan weer gewoon door. Wel een strenge juf, jongens. Ja, ze geeft een commentaar als je het niet goed doet. Bijvoorbeeld als je daar het nu één keer niet goed doet, dan geef je best een commentaar. Heren, de kast is ertussen weg. Je mag een salto maken of een barani of iets anders. Als ik je ergens mee moet helpen, dan zeg je het maar. Kan wel alleen, Jorrit. Super. Dat was hem. Oké, Hartstikke mooi. bedankt. Prima. Helemaal goed. Ik denk, juf gaat nou even voordoen hoe het moet. Dat is geen probleem hoor. Nou, laat zien dan. Ja, jammer, de trampoline staat overeind. Oh. Nou, maar die muur gaat er wel doen. En daaroverheen. Daar kom je toch ook nog wel overheen? Oh, mensen, Ja. berg. Weet je wel? Hè? Zijn wij de broers niet? Ja, kan hoor, geen probleem.